Op 2 februari is de eerste voorstelling van mijn cabaretprogramma Eddy voor het Leven in Laren, Theater aan de Brink. Dus dat komt al lekker spannend, klammerhanderig, dichtbij. Ik ben heel hard aan het werk. Ik ben vooral die lappe tekst erin aan het hameren. Maar er worden ook liedjes gezongen in dat programma, door mij wel te verstaan. En dat betekent dat ik ook mijn stem zou moeten trainen en of onderhouden. En eigenlijk doe ik dat niet zo erg. Nee, dat is niet lui. Nee, dat is niet laks. Daar zit een beetje gêne achter en ik durf niet zo goed. Omdat, kijk, ik zit hier in een fantastisch huis sinds een paar maanden. Dat heeft me gered van de dakloosheid, dit huis. Dus, joh. Maar het is een rijtjeshuis. Dat betekent dus dat ik daar en daar buren heb. En guess what? Die buren hebben oren. En ik geneer me om die te overbelasten. Is een beetje flauwekul, want we hebben het een beetje uitgetest met die buurvrouw. En die zei dat ze eigenlijk niet zo heel veel hoorde. Dit is dus vrij goed geïsoleerd, maar op de een of andere manier zit daar dan toch een soort rem op. Ik heb pas sinds vanmorgen, dus het is geniaal laat, heb ik best een ideetje verzonnen om toch wat aan oefening te komen. Ik ga nog steeds een paar keer per week een mantel zorgen bij mevrouw B. En mevrouw B vindt het geweldig als ik een bepaald lied voor haar zing. Ze heeft me zelfs een paar maanden geleden aangeboden dat ik bij haar op de zolder mag komen wonen. Als ik maar iedere dag een keer dat lied zong, bij wijze van huur, zeg maar. Nou, dat hebben we niet gedaan. Maar ik kan natuurlijk iedere keer dat ik daar kom, uitgebreid dat lied gaan staan tetteren. Het is een beetje een sentimenteel Italiaans lied, maar dat betekent ook dat ik flink uit moet halen. En dat is dan weer heel goed trainingsmateriaal. Het is, je krijgt er spierballen van op je stem. Nou ja, figuurlijk dan. Het lied zit niet in de voorstelling, voor alle duidelijkheid. En ik moet ook zeggen, het is een mooi Italiaans lied, maar er is ook jaren geleden een truttige Hollandse kinderversie van verschenen. Ja, daar doen we niet aan mee natuurlijk. Hè? Maar dit is het lied. Ik doe het 1 keer dan dus hier in dit huis met die buren, met die oor. Ja, oké. Okay. Ik doe alleen het couplet, het refrein hoor, dus zo lang is het niet. Mama, solo per tu la mia canzone vola. Mama, sarai con me, tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore, che ti sospira il mio cuore, forse non sono la più, mamma, ma la canzone mia più bella sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più, mamma, mamma. Zo, en nu zijn de buren de ME aan het bellen, denk ik.